Zond de onlis van de centrale as broekt het verkeer uit de Westrijn en omliggende dorpen de Mierdlane als sloepwij naar de as. Het aantal auto's in de stritten is aan van 400 tot zo'n 2000 op een dij. Kuierders binnen net meer veilig en ook de loertsoelest is volle groter als in het verliezen. Nou, het is heel gevaarlijk. We kunnen net meer met fatsoen rennen. Dat was vroeger een favoriete renroute, maar de meesten die komen er nou haast niet meer deel. Mijn man rent wel elke dag naar zijn werk, maar die wordt geregeld gewoon onrijden. Dan krijgt er een spegeltje in hem aan. En meer een buurt op de buurt. We halen twee dingen binnen. We hebben een verbod voor vrachtauto's die je neer te zitten hebben, dat is één. En we hebben wat heuveltjes in de diklijn om juist het verkeer te plegen en te remmen. Dat is echt net genoeg. Het ruimt wel een licht beetje af. Dat de meesten in de bocht, dat we vooral in de bocht. Dat ze daar heel wat jagen, dat remmen we daar. Maar verder jouwt het niks. De drukte blijft hetzelfde. De binnenplan om op grotere schaal oplossingen te zoeken voor sloepverkeer naar de centrale as. Dat geldt bij Waterswaard, dat geldt bij Damwaard en hier bij de Westereen. Dus we gaan bij de gemeenten rondom de centrale as en de provincieapparaat. We meten nog heel goed van waar is wat aan de hand. En dan zie je weer die oplossingen. En dan worden we in 2018 echt aan werkje. Maar als je het in een plakje drukken, komt dat andere moment weer wat boven. Dus we moeten heel goed het hele gebied zien wat we doen. Het wordt te bewennen zal je te lang. Maar wethouder Bos had daar zijn dat hij in kwarten met oplossings komt. Hij is er mening dat er gauw wat barren moet en zal bezieken om de hield wat te vinden.